Joking Jan is the big show. It's like Akko Lego old video. Dat ik hem zo afhaken Lego. Ik denk dat het is dan nog voor mij pedo dingen. En dat zijn nog voor mij. Kan we het scatty test van de Istanbul. Dat is wel met hem. Dat is heel frustrerend. Men sama de musulmane saad muhabbet sohbet ding ding. YouTube es guide come social action es a piece double select as guide to Lego oder action. Das ist YouTube cool. Das ist YouTube. KS sagt, das ist cool. Aber das ist schon cool. Ja. Let's guide them to this show. Sneaky tails, that's it. Es do sapyak.